Well, hello, that is the airport. Down here there security. En nu moeten we hier leuren bij klok 7 en dan gaan we afreizen. Dit is in Winnipeg, Manitoba. Hier de airport. Ik kan me niet het phone hier proeven. Ja, wow. Du is de airplane met wat we groot wat hier kwam van Winnipeg. Zeer fijn gereisd. Hallo, nu zijn we hier bij de Mayan Riviera. Nu zijn we hier bij de lobby. Zit zeer stroom. Zeer hoog, dat moet ons stek. 50 zo hoog zijn. Maar zit bloos werkelijk smaak. Nu willen we onze stoel nemen. En dan willen we in een restaurant gaan eten. Dan hier in de rood. En een stoel nemen. Okay, aquí está nuestro carrito, nuestro ride, nuestro taxi. Gracias. Nu zijn we hier bij ons motel. En onze stoel is daar ganz boven op de derde stak. Dan moeten we trappen klauteren. Maar dat zit down. Perfect. Dankzij. Hallo, dit is onze stoel. Zeer smakke stoel. Blij, wat je meent. Mijn beste kleur. Zeer smak. Beautiful. Nu gaan we ons pareren en dan gaan we naar een restaurant komen. Wel, hallo. Du is van jou ons Brazilian restaurant. Du wil we van jou eten. Zeer vlees eten. This is the Brazilian restaurant. And that's where we are going to eat supper. It is beautiful. Es hier bloß zeer smaak. En du hast nog waar op motel. Die gaan bij zo'n stromen kleren. Zeer smaak. This is some kind of breaded shrimp at the Brazilian restaurant. It is very good. Dit is een beetje een camarones. Je broeder, we zijn hier in dat Brazilianische restaurant. Maar dit vangen we aan. Smaakt blauw, zeer schijn. Dan wordt er nog meer vlees komen. Hallo, we zijn hier in een Brazilian restaurant. Hier hebben ze ons een beetje appetizer gebracht, een beetje seppelen en overal gereinst door het brood en brezel nog. En dan komt het vlees. This is the Brazilian restaurant. They brought us some onions, tomatoes, and all kinds of greens. They're still sizzling, and we're just waiting for the rest of the meat. It's very good. Thank you. Medio rojo. Por favor. This is beef, Brazilian restaurant. Just cutting off a nice little piece. Beautiful. That's the start of it. Hallo, dit is bij dat Brazilian restaurant. Hier hebben we al zijn groens, een beetje salsa, Brazilianische. En du hast mijn frühe vlees. En hier heb ik ook nog een fan bij de schapen, zo fan rood. Blauw, zeer schijn. Brazilian restaurant, just wonderful meat. This is beef. Thank you. Steve, this is better than Carnival, I'm sorry to say. Dit smaakt schijn als wat we thuis in Canada hebben. Zo zit het hier zo over. Zeer smaak. Al die stroomstoven hier. En daar boven op de derde stak, dat is waar we zijn. Ik ga nog een jaar zien, ik heb alle nog meer kijken. Zit hier werkelijk smaak? I see him. Kijk mal dat, we gaan hier wat stiller.
Die zijn hier bij de kantine, die zitten hier nu eten. Dat laat meest naar raccoons. Het zijn interessante dieren. Hier zijn duizenden in dit raam. Dan krijgen ze uit. Daar staat nog een bij de deur. Maar dat is wat ze hier doen. Die komen hier stelen. Dankzij. En dit is hier een grote stad. Hier wordt gedanst en gezongen. Plus een zeer smakke stad. Zeer smakke stad. Hier hebben ze koffie en thee. En zo wieder, we hebben gruwelijk zeer schön gegeten. Nu gaan we gaan slapen. Oh, nu komen onze vrienden weer terug. Kijk maar dat. Oh, yes. Wat is eten hier een koffie? Die kan den koffie hier eten. Wow, dat zijn interessante dieren. Zeer interessante dieren. Die hebben hier allebei ergens waarom. Die leggen kuchen en tweebakjes. Wat allemaal einer hier heeft. Yeah, here we have what they call coatis. They love to just go through everything. They're hungry, and yes, look at this. Oh, beautiful. They're just looking for a coffee or tea or. Oh, she just stole herself a bag of tea. They would love to have tea. Hello, this is Koba. Oh, wife says it's Akumal. This is where we were 7 years ago. It is a beautiful place. It's down here in the Mayan Riviera. 2.5 hours from Cancun, Mexico. It is a beautiful place. Very nice. Now we're gonna go to the lobby and see what that looks like. Okay, we zijn hier nu bij Akumal. Dit is de lobby. Hier op het motel, hier weer we 7 uur 3. Kijk maar, deze stroomblom. Was zo stroom. En daar staat daar bij, dat is blauw, gruwelijk zo groot en hoog. Dat is hier de Moctezuma. Dat we mal een president van de Indiërs is, de Aztecas. Kijk maar daar. Dat is hier ook wat zeer stroom. Hier waar we nog mal water aankomen, dat is ook een zeer stroom stad opa. Zo grootsoortig als dat is. Nu kijk maar, bloos zeer hoog. Zeer stroom. Hello, this is the Alcoba Akumal lobby. It is a beautiful lobby. Look at the statue here. It is so beautiful and so high. Very high, probably almost 100 feet. I'm trying out my new phone, see how the videos will look. It is just very, very nice. Sitting area. Very, very nice. Nu får vi en beetje met zijn China weggesmet. Het is een zeer groot motel. Dat zijn 160 acre wordt mij gezegd. Lobby? Okay, there you go. Dat lijkt me een elektrische koorn aan die hoofd voor een zeer stel. Now we're getting to the Tulum. There's our wagon that's going to take us to our motel. It's called Tulum. Here we are at the lobby of Akumal. Beautiful flowers. It is just very, very nice. Oh, somebody has to go home. Okay, we're here at the lobby. Yes, you can go for rides. Endless trails, beautiful trails. Everything is so beautiful and green. You can probably take bicycles, looks like.
It is nice. Okay, this little wagon is going to take us to the resort called Koba. I'm going to go there and have a little drink. Nu zijn we bij een ander resort. Dit naam zegt Koba. Ja, dat is ook een groot oortje. Het is stromend. Hier gaan we ook eten, wanneer we wel een beetje drinken gaan. Dit is ook op deze 160 acre. Nu waar we hier een beetje neergaan, die hebben hier grote herden restaurants. Zeer stromend. We hebben ons even bij zitten. Yes, now we are at the resort called Koba. This is a very, very high building. It is beautiful. Now let's go inside and see what it looks like. As we're approaching the lobby here, everything is, the decor is from the ancient Mayan people. It is beautiful, beautiful. Let's see what the inside looks like. Ja, hallo. Nu zijn we hier bij de Koba Resort Motel. En dit gaan ze al een beetje uitgestroomd als de Mayan mensen die samen de piramides. Zij stromen ze dat hier. Nou ja, daar werden ze nu mal wat zeggen, een beetje fijn kolen drinken. En met wat eten, vielleicht later nog. Maar dat zit hier bloß zeer smaak. Nu kijkt je mal. Deze strome washrooms ze krijgen wat ze hier hebben in Cancun. Dit laat ganz anders als Strukland. Dit is bloos zeer, zeer stroom. Zeer stroom. Now, you base a restaurant on the cleanliness of the washroom. You look at this washroom. It is beautiful. It's like a Caesar's palace. Very, very beautiful. Okay, we zijn hier nu bij een ander resort. We kunnen hier ook eten. So ik wil jullie hier een beetje wijzen wat ze hier alles hebben. Hier hebben ze alles eten. Kolen vlees. Dit is bloos een beetje zum lunches maken we wel. En ik wil jullie hier een beetje choice, verschillende soorten choice wat je kan hebben. En we zijn alles uit een andere. Salad, eerst wat salads maken. En dan wat je van alles een beetje weten. We eerst nog meer alles uit. Alles uit een choice en geroins. En hier is nog meer alles uit een geroins. Hungrig wil je hier niet wegkomen. Wil je dat bloos weten. Hier zijn ook alles uit. Hier is wel wat een beetje zoited ergens wat. Vrucht en banaan. En dan moet zijn voor het nächste. En dit is de Mexicanische aard hier. Hier hebben ze tamales en chimichangas. Hier hebben ze flautas. Hier hebben ze een beetje zoited ergens wat. En hier hebben ze tostadas. And there's nog meer alles uit Mexicanische shit. En hier hebben ze ook nog tamales de pollo. En hier zijn sopes de cerdo, schweinfleisch. En door gaan ze dan alle soorten salsas. Wat einer dan wel überschapen. Ik heb verschiedenste überschapen. En hier hebben ze nog wat ze noemen ceviche de mariscos. Het is alle soorten van shrimp en alle soorten van meer als wat verswezen. Groins en nog meer groins. En dit is hier wat ze noemen sushi. Dat is alle soorten wat knijzen merken. Schmeckt ook zeer. En dat is alle soorten van rijst gemerkt. Verswezen te werden. Beautiful. Zeer, zeer schijnend. Hier hebben ze dan nog wat alle soorten fijne verse tweebakjes. Nog andere tweebakjes. En dan alle soorten vleeswezen. Die merken hier nog alle soorten lunches. Wenn je van dort willen eten, kan je dort ook gaan. Alle soorten gebakenes. En alle soorten zum abschmieren. En hier zo hebben ze nog wat alle soorten. Zeer, zeer schijnend. Ja, en nu wat je dat even gewezen. Hier hebben ze dan nog alle soorten gereinswezen.
eetchokken en groins, charps wezend. Schobelen met Schweinfleisch, eetchokken. En dat als vers met achiote, zo'n recalde, zo ze dat naam. Hier hebben we alle soorten groins. Hier hebben we wat ze naam paella. Dat heeft ze alle soorten vers wezend en groins en snegen en rijst. En dan nog alle soorten calzones met vlees erbij, een beetje pizza. Zeer schijnend. Hier hebben ze een grote kunstige cheese. Hier kan je een cheese uitschapen, dan ze veel te wel. Dat is een zeer groot beetje cheese. En weer nudeln ligt, met schmoonvat, alle soorten verschillende nudeln. Er zijn nog andere nudeln met geen vlees. Nog andere nudeln met een beetje schmoonvat waren. Hier hebben ze alle soorten pizza's. Verschillende soorten pizza. Zeer fijn pizza. Hier hebben ze Heinafleisch met zo'n achiote, een recalde. Met eetchokken, gekerfde eetchokken. Rijst, alle soorten groins, peperschoten zum Erschapen. Hier hebben ze alle soorten groins, kan je alle soorten tupschapen. En dan kan je met nudeln. Verschiedenste, du hast Spark en alle soorten groins en pilsje en gamon, Schweinfleisch. Krijg je dat alle in een schiept tupschapen. En dan hier, dan zijn dat met nudeln tuproden, met das kiesje. En dan met schmoonvat of met tomato sauce. Zeer schijnend. Hier hebben ze dan de sauces. Dat is iets van Balzan en iets is schmoonvat. En dan nog andere. Krijg je dan even de nudeln schapen. Hier is nog een beetje kneuzennudeln. En dit is hier. Beetje für kneuzen eten, alle soorten groins. Zeer schijnend. Wie kan ik mal alles schmecken? Hier ist alle soorten rijst. Wir zijn alle soorten nudeln. Hier ist ook nog wat alle soorten groins en nudeln. Met parmesan en nog andere rijst. Ja, meer plus veel, zeer schijnend eten. En weer op je bakkenis houdt. Hier hebben ze bloos zeer schijnend frisse gebakkenis. Alle soorten, wat immer je jankt, dat kan je erschapen. Hier hebben we nog soorten, alle soorten onder het gebakte, met cheese en met vlees en schnett gewesen. Zeer schijnend. Dat is wunderschijnend alle toast. Okay, hier ist noch ein bisschen Bistec Ranchero. Oder Groins. Das ist ein bisschen Mariscos. Irgendwas vom Meer. Oder anscheinend Zeppelin gebrüht mit Groins. Sehr schön. Hier haben sie dann noch Fleisch. Eine Sorte Fleisch. Hier ist alle Sorten Groins. Noch alle Sorten Groins. Alle Sorten Nudeln. Noch eine andere Sorten. Und das ist Heinafleisch. Sehr schön gebackenes Heinafleisch. Hier haben sie noch alle Sorten Seitet. Wir werden wel Pudding und alle Sorten Seitet eten. Hier haben sie noch ein bisschen mit Lunches und 100 Drinks. Das war ein bisschen Jamon, das Schweinfleisch. Und wer auf Drinks holen wird, hier kann ihr dann erschaffen. Hier sind alle Sorten, verschiedenste Sorten Salut. Wir haben dann alle Sorten Pilzje. Groins, Baklajan, Gurken, Jalmeeren, Klams. En hier hebben ze dan alle soorten zum Eberschapen. Cheese. Hier is nog wat alle soorten Groins. Wie weten, we hebben niet moeten wat alles erst. Maar alle soorten, er is wat zum Eberschapen. Van onze salads, ensaladas. En wanneer je het vol eten hebben, hier is alle soorten Salz. Er zijn peaches en hier is alle soorten gebakt en gekerpt. Alle soorten zeitet zum touw eten wanneer het vol is. En hier hebben we dan alle soorten vrucht. We hebben papaya, rebuus, meloen, nog een andere soort meloen en dan nog kleine pineapple. En wanneer je nog meer Salz eet, hier hebben ze chocolate cake, nog andere soorten cake. En nog andere soorten Salz. En hier is nog eens wat chocolates met neten erboven.
En hier is ook nog wat er is. Vele soorten schijnepauze hier. Hier campen naar blus vaart in huis. Dit zit blus alle blus. Zo zeer smaak. Zeer smaak. Hier kan je dan ijscream erschapen, sonst je dan wel. Verschiedenste soorten. Du hast de cones, du hast de kuchen, kugels. Sonst je dan wel. En dan even dat ijscream. Dat kan je dan alle soorten erschapen. Zijdsstrooms, chocolates en wat immer du erst. En hier hebben ze nog wat ze namen een chocolate pie. Dit raadt hier met chocolates. Dit is einfach de reine chocolate. Dat raadt hier bloos. En schapen, dat zijn er dan wel. Deze naast de marshmallows, die kan je aandokken. Oder je kan dus een vruchtenstoot nemen en dat door hier in de chocolates aandokken en dan eten. Dankzij. Hallo Jake, ik wil bloos zijn, zo stuur maar zoals we're just living the dream. We zijn hier in de Mayan Riviera. Dat is bloos een beetje een appetizer. Dat schijnt ik heb nog een beetje loter. Dankzij. Ik hoop die hebben ook een schijndag. See the counter going? Ja. Hallo, we zijn hier nu in de Mayan Riviera. Hier bij Bahia Principe. Hier zijn drie resorts, dus de Bahia Coba, Bahia Tulum en de Bahia Akumal. Drie stuks zijn hier. Mij wordt gezegd dat hier 160 akker. Dat is 2,5 stunden van Cancun. Hier in de Mayan Riviera. En dat is hier bij zo wonderstroom. Schijn het eten dat jij zijn. En bloos, wunderschön. We hadden nu een biljetticket gekregen. En nu komen we hier. We zijn helemaal geweest, maar dat is zeer schön. En kijk maar dat. Dit is de naam. Bahia Principe. Dan kan je vliegen dat we wisten dat je nu krijgt. Dit is af. En dan, ja, en dan dit is alles zo rein en zo stroom. En hier willen we nog mal water gaan komen. We hopen ons vriend, die willen ook nog mal wat hier komen. En zullen we nog vielleicht noch mal alle top treffen. Maar dit is hier een beetje te zijn, dan een beetje paradies op deze eerd. Zeer schön. Beautiful. Dankzij. En ik hoop jullie hier ook nog mal te zijn. Hello. We are at the Bahia Principe. It is in the Caribbean, what they call Mayan Riviera. There's part of it, there's a casino who has enough money to afford to lose it. It is beautiful, beautiful here. There is what they call Bahia Principe. And the colors, the whole scenery is just so beautiful. We love it here. We've been here before and we will definitely come back, God willing. It is beautiful. We just had a beautiful lunch at the Coba. And now we're off to the markets and see what they have. We were talking about needing a big hat, so there it is. Here comes a bus. There's all those lovely tourists just coming in. But it is beautiful. Well, hello. Ik ben hier met Pancho van jou. Ik word eigenlijk weer een vriend af. Maar je kijkt nou, dit hier en dit. Laten we niks dus wie lijkt en dat. We komen van dezelfde rand. Ja, ik leid het van Strukland. We zijn hier nu in het Mexicanische Strukland. En ja, ik Pancho hier. We zijn aan vriendschap. So, we zijn goede vrienden geworden hier nu. En ja, we gaan. We wensen jullie al een fijne dag. En zijn we ons later. Dankzij. Hallo, we zijn hier in het Liebesje bij Doña Isabel. Hier hebben ze zo'n met een gerouten fiesta mexicana. Mexicanische fiesta. Maar dat laat hij ons allebei zo smaken. Ik dacht, ik wil dat billen nemen. En hier ook, die hebben hier alle soorten zeer fijne shows. Zoals. En gleich wollen wir ein bisschen kommen checken zu uns. Aber das hat hier sehr smaak. Das hier in Bahia Principe en La Maya Riviera.
2,5 Stunden Süden von Cancun, Mexico. Okay, we're gonna give you a quick rundown for breakfast. Hallo, dit video maak ek vir jou, mom and dad. Was a melon and papaya. Zij are shiny papaya. Apple and peaches. Hier has nog meer oligarch. Oh, sorry. And door, melon. Zij are shiny van jou. Well, hallo. Nu willen we hier op deze tower opkruipen. En dan willen we van boven een video maken. Zij er stroom al laten helpen. Ja, zij was te boven. Dankzij. Here is the dolphin show. Tulum. Ah. Ellos son Sydney, Flex, Solomon, Azul, and Soleil. Oh my. Ahora es tiempo de aprender un poco acerca de estos grandiosos delfines. Now it is time to learn a little bit about these amazing dolphins. Los delfines son mamíferos marinos muy bien adaptados a su ambiente acuático y para demostrarnos esto tenemos a nuestros entrenadores y delfines. Dolphins are marine mammals very well adapted to their aquatic environment. To show you this, here we have the trainers and the dolphins. Los delfines tienen unas aletas pectorales equivalente a lo que los humanos tenemos como manos. Tienen el mismo número de huesos que nosotros en las manos y lo utilizan para controlar su velocidad. Dolphins have what we call pectoral fins. These fins have the same number of bones that we have in our hands, and they use it to control their speed. Y también algunas veces ellos lo utilizan para bailar, and sometimes they use it to dance. También ellos tienen una aleta larga en la espalda. Esta es la aleta dorsal y la utilizan para estabilizar su nado. Also, they have a long fins on his back. This is the dorsal fins and they use it to stabilize their swim. La aleta caudal no posee huesos, está constituida de cartílago y le sirve como propulsor en el agua. The caudal fins have no bones inside. This one is made of cartilage and they use it like a propellant in the water. Ahora observemos qué tan poderosas son estas aletas. Now let's see how powerful these fins are. Al igual que los humanos, los delfines respiran aire y lo hacen a través de un respiráculo que está localizado en la parte superior de la cabeza. Like humans, dolphins breathe air, but they do it through a blowhole. The one is located on the top of the head. Listen, escuchen. También usan sus respiráculos para hacer sonidos, ya que no poseen cuerdas vocales como nosotros. Also, they use the blowhole to make sounds, because they don't have vocal cords like we do.
Listen again. Escuchen una vez más. Otra adaptación importante de los delfines es su coloración. La parte oscura en la parte dorsal y la parte clara en la ventral les permite mezclarse en su ambiente para su protección y camuflaje. Another important adaptation of the dolphins is the color. The dark color on the dorsal side and the light color underneath. This allows them to blend into their environment for protection and camouflage. Los delfines pueden ser muy rápidos, esto les permite cazar peces y evadir a sus depredadores como tiburones y orcas. Dolphins can be really fast, they can reach up to 22 miles per hour. This allows them to avoid the predators like sharks and killer whales. Ja. Wow. Ahora es tiempo de conocer a nuestra afortunada voluntaria. Ella nos visita desde Inglaterra y su nombre es Janelle. Now it is time to introduce to our lucky volunteer. Her name is Janelle and she comes from England. Y recuerden que si quieren realizar alguna de nuestras actividades, tenemos disponibles a la 1:30 y 3 de la tarde. And remember, if you want to do any one of our activities, we have available at 1:30 and 3 p.m. Just ask for our promotion. Solo pregunten por nuestras promociones. Do you want me to just keep recording the whole thing? Like, I think they're done. really? He said just ask for our professor. With a dolphin. Y aquí tenemos el empuje de pie, and this one is the foot push. Is that something? Oh, they all play a part in it. That foot push looked good. Y por último tenemos el nado dorsal con dos delfines. And this one is the dorsal ride with two dolphins. Wat had je nu gedraagt? Oké, we zijn hier nu in Tulum, bahia, Grand Bahia, Principe. We zijn hier nu bij water. Liggen hier am Schatten, von hier aus 30 Grad height. En liggen hier am Schatten, hadden hier een paar fijne kale drinks, die hebben hier fijn ijswater, wat einmal einer dann wel drinken. Wat wettet zo'n, klaar water,
sehr Geschmack. Das ist, was ich das nicht wissen. Dus je er zijn kan door meer dat laten een grote steiner wat liggen dat zijn zaak wat die verzond geveld hebben en door nee ligt dat het goed dat je niet zo in de grote maag gaat maar dat grote storm gaat. Borst die dan alle uit. Nu zijn ze zo bewassen die zaak dat laat einfach een grote lange steiner wat liggen. Okay, da wollen wir nu een beetje middagslip houden, hier am Schaden. Und so ist das Meer door dan zo fijn ruigen, dat hier sich so schön, dat es sehr, sehr schöne Zeit und ein bisschen middagslip houden. Dankeschön. Okay, hier haben wir ein bisschen Dessert. Wow. Dort haben wir uns Ice Cream Cones anschauen. Hier ist der Ice Cream Bär. Hier kann sich all die Sauce überschatten für den Ice Cream. Da haben wir Pancake und nu kijkt mal nur das Dessert hier. Postre. Sehr, sehr schmackiges Dessert. Alles zum Eten. Kijkt mal das. Alles plus all Sorten scheinet zum Eten. Hier ist noch ein bisschen mehr. Sehr, sehr scheinend. Cake und Pie und Kuchen und was nicht alles. Okay, hier haben wir ein bisschen mehr Greens und Salads. Sehr scheinend. Das ist hier ein bisschen Knäuselnudeln. Ein bisschen Greens und dann noch ein bisschen so eine kleine Plautdietsch, noch ein bisschen Reis. Hier haben sie noch ein bisschen unseren Schneusen eten, dort nennt sich Sushi. Verschiedenste Sorten Sushi. Hier haben sie unseren Collet, Wurst und Käse. Verschiedenste Sorten Käse, was sie hier haben. Alle Sorten Collet Fleisch. Und hier haben sie noch alle Sorten gedrehte Frucht, noch Nähten. Und noch alle Sorten Meier. Pico de gallo, ceviche, sehr schönes Ceviche. Hier haben sie noch schöne Frucht, Bösen, Melonen, Apfel und dann die wunderschöne Papaya. Das wird noch ein bisschen mehr Frucht. Hier haben sie noch alle Sorten Greens. Hier haben sie alle Sorten Häutet. Greens wesend. Und noch waren andere Sorten Greens gebrochen, door zijn nog de eetschap. Daar hebben ze nog wat flautas, en dan nog alle soorten volle brennetje. En nog alle soorten uitgeheitet, camarones oder vers. En hier hebben we nog alle soorten pizza. We hebben pizza gelegd. Schmeckt das alles sehr schön. We hebben vers gelegd, hier haben sie vers. Verschiedenste Sorten vers haben sie hier. Das ist noch ein bisschen Greens, das ist dann noch was mehr vers. Pollo a la milanesa, arroz blanco, milanesa Rindfleisch. Das sind vollgestopfte Backujan. Und hier haben wir dann noch milanesa Schweinfleisch. Hier ist dann alle Sorten Greens. Verschiedenste Greens haben sie hier. Da war da geschrauter Käse. Und hier ist noch mehr Greens, werden dann sehr gleich Greens zu eten. Verschiedenste. Sehr, sehr scheinend alle Tau. Das ist hier ein mexikanisches Station. Du hast Reis, du hast Schoblen, verschiedenste Sorten Fleisch, Picadillo. Das sind alle Salsas. Verschiedenste Salsas bei der mexikanischen Station hier.
zo'n zijn er wel. Kon er dan even schauen. Hier ist noch die scheine Guacamole. Du hast noch sehr scheine bunte Tortillas. Und hier sind auch noch all sorten Tacos. Du hast flautas. Und hier sind noch Empanadas. Hier haben sie dann verschiedenste Klapsbeeren. Von Heina, von Rindfleisch, Schweinfleisch, verschiedenste Klaps sind in dieser Gruppe. Und hier sind dann noch Paraitschaken, Brochetta de Res. Hier sind noch Heinafleisch. Und jetzt dann noch Res mit seinen Chuletas. Und was haben wir hier noch? Hier ist noch ein bisschen Reis. Und hier haben sie da noch Shrimp. Hier kann sich alles Arten anschauen. Und dann tun sie anstatt, du hast noch alles Arten mehr Reis, kann dort anschauen. Und dann kann sich hier ein Kieltje bruden mit alles Arten Witte Schmondfett überschauen, maar wel. Sehr, sehr scheinend. Sorry. Well, you moet best je weten wat ik hier zal. Emma Han, wie lijkt worden het hier van die kan sehr zout eten. Dit is plus een restaurant, dus er meer op deze resort. Dankzij. Hier ist noch ein klein bisschen mehr all sorten Scheins für die Kinder. All sorten Scheins. Hier ist noch mehr Eiscreme. Da sind die Cones. Hier sind noch was Kürkes für die Kinder. Da haben sie noch was Wieners, die Brot und Zippeln und Chicken. Und mehr Sorten Heina. Sehr scheinend. So, wir wollen sie kein Sort hier. Und dann hier werden Zweibackblech gebakenes. Wir haben verschiedenste Sorten gebakenes. Sonst sie dann wel. Sehr scheinend eten haben sie hier von der. Ich habe das noch lange nicht mal alle aufgenommen. Das sind all Sorten gebakenes. Jetzt ist Babat, mexikanischer Babat. Dankeschön. Ja, das ist hier nu. Het is zeer makkelijk. Er zijn hier nog niet veel mensen rond. Dat is toch wel nog te tidig. Mensen eten alle vruchtig. We hebben ons hier nu fijn am Schatten, wo wordt gevangen. Dat Futter is war zo zeer fijn. En wo je bloß mitwiesen wat je alle top zit. En daar moet ik zeggen, ik weer dat checken kan. Oh, we nog ons naar rond kunnen en dan heb je een idee. En door ze hingen dat witte, dat is naast in de snackbar. Dus ik heb bloß gewoon nog maar vers en een beetje eten. We hebben hamburguesas en chips en salsas en alles soorten. Dat is een restaurant. Maar te eten hebben we hier een deel. Er zijn 5 restaurants op deze ganze resort. Ik heb alle wegen gaan eten. En van eerst oorschool waar we daar bieden dat strooddag zijn. Zo is waar eten. We hebben wel een Brazilian restaurant eten. We kunnen zeer vlees eten. Maar ja, dat is wat we hier vandaag doen. Bij het rumliggen, bij de voet aan. Eten en schijn gaan. Jullie ook alle wensen een schijne dag. Okay. For those people who wonder if there's still seaweeds on the beach, there is none. There is absolutely none. We are here at Bahia, Principe, Tulum. Beautiful beach. And yes, there is no seaweed whatsoever. It is beautiful. Very beautiful. The water is clear. It's hot. And no seaweed anywhere. It's just beautiful. Pollo. Pollo muerto. Okay. Gracias. Nada. Señor. Sí, por favor. No aprovecho. Gracias.
Schupfleisch. Oh, yes. Cordero. Schupfleisch. Sí, por favor. Gracias. Un pedacito más, por favor. ¿Por qué no? Este es mi favorito. Gracias, gracias. Kühnhoorn, Turkey. Buen provecho. Gracias. Nou, we hadden een beetje meer vlees gekregen. Het weer een Kühnhoorn. Zeer schijnend. En dan was ik plus messen groot. Ik kom dus alle 5 minuten met meer vlees her. Maar hier hebben we een kleine kwartje. Zolang ze eruit acht, dan brengen we meer vlees. Oh nee, dan hier ze op. Maar wanneer we dat steeds wat draaien, wordt het rein is, dan brengen ze meer vlees. So, nu zijn we nu bij het eten. Dan willen we het even draaien, zo steeds. En dan willen we een klein beetje tijd nemen om eerst maar het alle opeten. Maar deze vrouw is weer zo steeds even draaien, dan brengen ze meer vlees. Dankzij. Ja, nu wordt het maar een beetje eten. Dankzij. Yes, hier hebben we nog meer Schupfleisch. ¿Nomás, señor? Sí, un poquito. Y eso va a ser el postre. Buen provecho, buen provecho. Gracias. Haben wir hier ein mehr Schupfleisch anleihen. En de früh ook. So. Yes, ik geloof we waren van der Fall worden. Dankzij. Oh, we're having a little pour down. Beautiful, cools down a bit. Nu regent het een beetje. Dat is koud, dat zal een beetje afkouden. Die is ook redelijk zo heet en zwoel. En stond je hier zo fijn hoe je het stroot ook. Dat helpt echt. En ja, zeer fijn. Ja, ja. Oh ja, en dan moet van alles een beetje gaan op de Holliday. Look at the sidewalk. Oh ja, dat wordt dat Porsche die daar op een voetstich staat. Zit er wat uit smaak. Dan willen we nog wel hier neer gaan en vielleicht een beetje wat eten en drinken. Zeer schijn is dat ja. Yes, hallo, we zijn hier nu bij de beach. De Gran Bahia, principe Tulum, Quintana Roo, Mexico. 2 Stunden van Cancun. Van daar is het klein beetje windig, dat voet is een beetje wild. Maar ja, de wij zeer schijn hier im Schatten zijn, dan is het niet zo gruwelijk zeer heet, dat is zeer makkelijk. Hier sind am Schatten sind, die haben alle so eine Dinge, was sind an Palapas mit Steiler, sehr makelige Steiler. Ich kann hier sehr, sehr gemütlich sitzen und checken uns das Meer an. Das sieht aber so viel Geschmack aus, Schneeschäfeln tüß. Aber ich kann hier sagen, dass sind und dann kann ich auch wieder Schneeschäfeln. Manitoba, Kanada. Du hast es nur 16, 18 Grad kalt. Und hier ist es 31 Grad heiß. Dat wordt gerade auch Unterschied sein. Sei uns Lothar. Okay, there's some fish here. Hier zijn een deel vis wat je kan zijn. Wat kan je dit zijn? Ik weet hoe dat dit brood neer en dan. Kom je er naast me.
Yeah, see? Oh my. Oh, then lots of fish. Lots of fish here. We're feeding them. Wow. If you could trimels, you know, where you could put trimels. But yeah, here's an oil fish. Wow, look at this. Yeah, throw it right there. Oh, yes. Wow. Oh, yeah. Oh, that was a good one. Yes, lots of fish here. Okay, here is a view from the east side or south side. This resort is called Akumal. Then as you go along the beach, way out there, you see that roof way up there. That is called Tulum. That's where we live. Very nice. Dit is hier nu bij een ander resort, waar we nu best gaan gingen, versvouderen. Dit naast zich hier Akumal. En we gingen te voet hier lang, dat is een schöne dag, met donker van jou. En daar wie daar voor dat schoutendag zijn, dat grote stroodag, dat is waar we zijn, dat naast zich door. Tulum. Dat is zeer smakelijk steht ook. Hier ook het Boot, da war das so wunderschön, das so warm, einfach das Tüß in der Bootbahn. Das ist sehr fan warm maglich.